Slippers aan, zonnebril op, we staan in de binnenstad van Hulst. Vandaag is het centrum omgetoverd tot een gezellige beach-zomermarkt. Volle terrassen, leuke kraampjes en foodtrucks in de straten. Wij nemen jullie mee. Music Bay Preview. Meneer en mevrouw, waar komt u vandaan? Van de Belgische klingen. En wat brengt u hier? Waarom komt u hier? Ja, het is niet ver en er was vandaag iets te doen. Dus met kraampjes en En dat had u opgezocht, dat wist u? ja, op Facebook gezien. Dus ja, En hoe vaak komt u in Hulst? wekelijks. Voor boodschappen. Ja. En had u nou wat eten en zo? Hij gaat nog eten, ik heb al gegeten. Dus. Maar we moeten zo nog naar een feestje, dus we moeten niet te veel eten. Hè. Nou, veel plezier. Ja, dankjewel. Music Bay Preview. Ik sta bij Tessa. En Tessa, kun je iets meer vertellen wat jij hier verkoopt? Ja, ik verkoop headspa-behandelingen. Ik heb ook producten meegenomen, natuurlijke basis van OWE, waar ik dan mee werk. En mensen kunnen bij mij ook een gratis hoofdhuidscan doen. Ja. En dat is allemaal natuurlijk, zeg je. Wat zit er dan in? Aloe vera of andere? Ja, natuurlijke producten. Het merk komt zelf uit Italië. Ze verbouwen daar alles zelf op hun eigen land nog. Dus wat zit erin? Dat is gezin. Ja? Eucalyptus, aloe vera, eigenlijk alles wat goed is voor je haar. Ja. Super, het ziet er mooi uit, die lijn. Ja, dankjewel. Nou dames, wij hebben jullie al meer gezien in de bibliotheek. En wat kunnen jullie nou de mensen aanbieden? Nou, vandaag hebben we dus zelfgemaakte tassen, gemaakt van gerecycled materiaal. Onder andere dus vlaggen van Film by the Sea, jute en spijkerstof. Ja. En eigenlijk alles wat ik kan krijgen tweedehands, dat verwerk ik tot tassen of iets anders. Kleding, het maakt niet uit. Ja. Zoveel mogelijk hergebruiken. Ja. En jullie noemen het hier nou Het meest groene kraam van heel Hulst. Ik hoop dat je niks mee naar huis neemt vanavond. Dat zijn mijn man ook al. Dat is goed zo. Dankjewel. Music Bay Preview. Mevrouw, kunt u het vinden? Oh ja hoor. Ja. Wat zocht je? Ja, ik zocht gewoon sieraden. Ja. Vond ik leuk. Ja. Goud of zilverkleur? Ja, wel goud. Wel goud. Wel goud. Ja, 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 voor echt. Ja, ik hou wel van echt. Ja, ik denk niet dat dit van echt goud is, maar ik vind het ziet er wel zo eruit. Dus dat vind ik helemaal prima. Ja, super. Music Bay Preview. Brian, heb je heel het terras buiten gezet? Ja, zeker. We proberen mee te denken en mee te doen met de nieuwe uitvindingen van Hulst en van de jongens van Drua Digital om een beetje opvulling te geven aan de markten, zeker. Ja. De mensen drinken wijntje, kunnen ze ook eten buiten? Ja, buiten hiervoor doen we eigenlijk een paar kleine bites. Dus de BBFC, oftewel de Bistro Brian Fried Chicken wat we doen. Een klein frietje en wat oestertjes. En binnen zijn we ook gewoon geopend, maar enkel voor de dinergasten. Ja. Nou, het ziet er heel gezellig uit, moet ik zeggen, Brian. Dankjewel. Ja. Dankjewel. Mevrouw, u zit er zo lekker relaxed bij. Zeker, zeker. Ja? Wat brengt u naar Hulst? Familie. Familie? Oké. Ah ja, en dan wordt uitgenodigd. Nou ja, af en toe moet je eens terugkomen, hè. Ja. Waar kom je zelf vandaan? Wij komen hier ook vandaan. Kom Oh. van Klingen, kom van Klingen. Oh, Nee, ja, maar dat is een gezellig op terras. Ja. thuiswedstrijd. Ja, zeker, zeker. Smakelijke voortzetting. Ja, dank u wel, dank u wel. Music Bay Preview. Koos en Cor, die zijn ook weer aanwezig. Al iets te doen had? Ja, we hebben al 1 pleister uitgedeeld. Eén pleister. Ja, we moesten wel even met z'n tweeën doen, want dat was veel. Serieus.
Nee, maar jullie zijn ook overal aanwezig altijd. Hè? Dat is alleen bij bepaalde grote evenementen. Dat hoort het tegenwoordig. Als er een activiteit buiten georganiseerd wordt, staat er in de vergunning dat er EHBO bij moet zijn. Ja. Nou ja, het is altijd open dat er geen gekke dingen gebeuren, toch? Hè? Daar gaat men altijd vanuit. Ja. En jullie zitten hier tot hoe laat? Tot bij de nacht. Oh, serieus? Ja, dus het gaat uit de markt tot 9 uur duurt, maar dan hier de muziek en drankjes en zo. Ja. Oké. Hans, ja, dat zijn hier allemaal tassen met ritsjes. Hoe werkt dat nou precies? Ja, we hebben hier een kraam met tasjes en ook met kegeltjes. En alles wat u hier ziet bestaat uit één rits. Een beetje afhankelijk van de lengte van de rits en de manier waarop ze ingenaaid zijn, vormen ze of een portemonneetje of een toilettas, schoudertasjes, maar ook kleine schoudertassen tot grote schoudertassen. En uiteindelijk kom je zelfs tot de grote rugzakken. Oké, en als ik nou een grote tas koop en die wil ik niet meer, dan kan ik daar een portemonneetje van ritsen. Nee, zo werkt het niet. Zo werkt het niet. Zo werkt het niet. Dat is denk ik wel goed om even uit te leggen. Ja. Het is één rits. Ze zijn niet opritsbaar. Je kan één rits en één rits geeft één tas of één etui. Dus je kan er geen twee ritsen aan elkaar ritsen. Oké. Dus zo werkt het niet. Maar bijvoorbeeld zo'n rugzak, dat is denk ik de grootste. Ja. Dan heb je gewoon 10, 15 meter rits. Oké. Hans, u bent de maker van deze schilderijen? Ja, het zijn allemaal potloodtekeningen, zeg maar. Die maken allemaal eenmalig. In verschillende soorten kleurpotloden, maar ja, altijd potlood. Ja. Ja, en het zijn diverse tekeningen, zie ik. Niet alleen niet mensenfiguren, maar ook een zak friet zie ik daar. Nou, eigenlijk, het gaat altijd over eten. Ja. Mijn Instagram-account heet ook Hans Tekent Eten. En ik probeer altijd, zeg maar, een connectie met eten te maken in elke tekening. Ja. Maar dat kan inderdaad in de vorm van een tattoo zijn of van een zak friet of wat dan ook. Ja, het is een leuke hobby. Het is een hele leuke hobby. Ja, je maakt de mensen blij mee en mezelf blij mee. Dat is het belangrijkste. Dat is het belangrijkste, ja. Oké. De Beachmart zit erop. Het was weer heel gezellig. De organisatie kan tevreden terugkijken op dit evenement.